verhaal? Mijn reis is, ik ben een half jaar naar Suriname geweest voor stage. Ik doe zelf de opleiding Social Work en dan konden we daar op stage in het buitenland. Wat ik iedereen overigens heel erg aanraad. Daar heb ik een hele bijzondere reis meegemaakt in de zin van familie ontmoeten, maar ook verschillende tripjes door Suriname heen. Een van het verhaal wat ik ga vertellen gaat eigenlijk over een bergtocht die ik heb beklommen. Dat was echt een helse bergtocht, laten we dat zo zeggen. Was om 1:00 'nachts zijn wij daar naartoe gegaan om 6:00 's ochtends bovenaan de top aan te komen. En we zagen niks. Er was verder ook niks. We hadden geen stroom, we hadden geen bereik. Daarvoor heb ik dus een best wel heftige ruzie gehad met een van die reisgenootjes. Dus ik voelde me ook echt wel alleen. We waren wel met een groep van ongeveer 15 man. Maar ik dacht, dit moet ik alleen doen. En ik wilde zo graag naar huis. Ik wilde heel graag even oma bellen. Die hier ook overigens zit. Hoi oma. Hoi oma. Beb of oma? Wat is het? Oma? Ja. Oké. Ja, die wilde ik zo graag bellen. En die wil ik even alles kwijt. Alles vertellen wat er eigenlijk allemaal was gebeurd. En toen, dat kon niet. Want we hadden geen stroom. We hadden geen bereik. Er was helemaal niks midden in de Rimboe. Toen zijn we die berg opgegaan. Dat duurt dan een hele tocht, zeg maar. Met verschillende pauzes en obstakels. En elke keer dacht ik wil naar huis. Ik wil niet meer. Ik wil naar oma. Ik wil naar huis. Ik wil niet meer. En toch zeg nee. Wie kan straks zeggen dat ze bovenop een topje van een berg heeft gestaan met de Surinaamse vlag in haar handen. Een stukje van mijn roots heb kunnen ontdekken. Dat was ongeveer het einde van de stageperiode. Dus een hele mooie afsluiting, zeg maar. Dat wie die reis. Ja, en een reis van terugzetten had ik het. Ja, ook dat. Ja, zeker. Knap, ja. Ja, prachtig. Dat was was heel bijzonder. Heel veel doorzettingsvermogen. En toen staat uiteindelijk helle hierst. Toen stierst er op die top van die berg met die Surinaamse vlag. Wat voor gevoel hierst? Ja, het was heel euforisch eigenlijk. Het was zonsopkomst, dus de zon kwam net door de wolken heen. En dan kijk je naar het uitzicht. En het enige wat je ziet is eigenlijk groen en wolken. Verder zie je eigenlijk helemaal niet zoveel. Het was een heel euforisch gevoel. Maar ook heel veel vreugde. Omdat je het toch wel weer met z'n allen hebt gedaan. Ondanks je dan zo alleen hebt gevoeld. Alsof je alleen die tocht hebt moeten doen. Maar we hebben gehuild. En we hebben gelachen. We hebben gedanst bovenop die berg. Dus dat was een hele mooie afsluiting. En die ruzie? Die ruzie is uiteindelijk wel goed gekomen, ja. Mooi metaforisch verhaal bijna van het leven. Ja. Hè? Nou, wat je hier leuk wil vinden, want ik bedoel dat storytelling. Hoe vertelt zo'n verhaal dat het leuk is om te jaren, hè? Want dan kist zelf bij alles vielen. Dat was eigenlijk altijd wel toch een soort van dieptepunt, hè? Ja, en dan wat daar weer uitkomen. Ja. Hashtag goed toen nooit, toch? Hoe is dat verteld? Ja, ik heb er wel over nagedacht. We hebben een paar elementen terug laten komen, waardoor het dus interessanter wordt om naar te luisteren. En ben je hem daarbij geholpen? Hier je hem daar een soort trainer voor coach? Of, Ja, Oetsen, die is docent theater op het NL Stenden. Die heeft een stageproject. Loopt hij bij jou? Ja, niet? die loopt bij 21 stage. Ja. En die heeft eigenlijk 8 jongeren in ieder geval onder de 25 volgens mij, onder zich genomen. En samenwerking met een zorginstelling ook. Waar jongeren zijn die gewoon wat meegemaakt hebben, maar ook andere jongeren. En die heeft hij geholpen om goed tot de kern te komen van een verhaal. Hè? Nou, een mooie life skill krijgt dan mij. Dat is met haar altijd moest een goed verhaal vertellen. Ja, dus zij vertellen ook op in je plak, zeg maar, in Ljouwert, in toon heet dat. Dat is het nice harmonie, wat vroeger het filmhoes wie. Oh, mooi plakje. Ja, daar vertellen zij alle hier hun verhaal en daar is ze heen en dat is een heel bijzondere verhaal. Ja, en was ook ik zei, dat vind ik heel leuk, hè? Dus van jonge eind tot ouderen, het alle leeftijden, alle plakken, er wordt ook in beeld verteld, dus het is gewoon heel. Iedereen maakt zijn eigen liedse productie er eigenlijk van. Dat is heel bijzonder, een verhaal. En maakt er dan een dia-show-formatie, maakt audio-lid of waar maakt het nog voldaan? Nou, dat mooi wel, maar het mooiste is dat gewoon vanuit je hart 8 minuten vertelst. Dat rekt het best, dat is het mooiste. En wat heel veel dogen, die wisselen dan even oude muziek of oude in plaatsje. Wist wel. Dus echt, dat verhaal is gewoon echt een moment. Ik stuur daar en ik vertel daar een verhaal. En daarna je even ontladen en mijn muziek of een plaatsje of iets dergelijks. Ja. Dat is, dus die 8 minuten is wel een beetje heilig. Ja. En het gaat natuurlijk om
om wel boodschap. En wat is die boodschap? Die is mooi aan was van die jongeren. Ik moedig iedereen aan om eigenlijk in het buitenland stage te lopen. Je komt jezelf gewoon heel erg tegen en je leert jezelf heel goed kennen. Het is een hele mooie reis om te maken voor jezelf. Ik denk dat dat wel echt mijn boodschap is. Dat iedereen dat, als het mogelijk is, dat zou moeten doen. Dwan, ja. Ja, dat is volgens mij zo'n opmerking nog van omdenken. Als je af en toe de weg eens even kwijt bent, kom je nog eens ergens. Ja, dat is een hele mooie ja, Van absoluut. Tolkien, hè? Not all who wander are lost. Oké. Oh, mooi, ja. Is het Hele mooie. Nederlands? Ja, in het Fries zeg ik wel. Net elk die het roemstruint is verdwaald. Prachtig. Hey, want wij er binnen natuurlijk nog volle met dingen. En ik bedoel, jeetje, 200 vertellers. Hoe dan? En waar vindt die? En, Op verhalenavond.nl staat een landkaart. Dus daar is geen bedrijf in de buurt. Het verhaal verteld worden. Er zit een lijst, maar weet het al je plak vindt. Er zijn 40 locaties West Hindekist. Of 40 wemplakken, sorry. En meer dan 100 locaties en 200 vertellers dus. En wat heel leuk is, soms kist een route ervan, terug een dorp. Soms terug een week. En soms is er op in je plak bij verschillende vertellers. Dus je gewoon lekker even grasduinen op die website. Heel goed Fries wordt. Maar om te zien werd al je verhaal verteld worden. En wat die ongesprekt. Was het leuk vies. Misschien wel zo'n keer naar het dorp West, dan nooit West best. Nou, dan is dit in komens. En hoe druk kan het worden bij bepaalde mensen? Ik heb geen flauw idee. Nou, ik zie bijvoorbeeld Cornelis Terpstra. Een verneemde keer verteld hoe zien paard. Ja, als er in één keer 200 man zitten. Ja, dan moet ze misschien even wachten tot de volgende keer. Heel veel vertellers vertellen hun verhaal meerdere keren. Ja, dus dan kan ik wijzen dat ze even een jelle kan wachten. Of dan is tussendoor even naar een oorverhaal. Dus dat is echt het belangrijke dat er zoveel verhalen binnen. Dat is wel even ergens zoals wachtskist om daar een verhaal te hebben. Ja. Hey, en dit wordt nou dus al helemaal oppakt. Terug ja, geweldig. Dwarpen. Ja. Die dat zelf bedenken. We hebben dat de schreeuwen, zeg maar, de boek die gaan op Jim verder. Verhalen gebeuren op Amelon gaat maar Jim verder. Ja. Wanneer houdt hij hem zelf op dan? Nou ja, ik heb wel een soort droom dat ik denk, als we U5, dat zie je niet, dan is Verhalenjoen als organisatie net meer nodig. Want dan is het gewoon elke tredde vreed in november is het Verhalenjoen in Friesland. Prachtig. En dan gaan we naar Greens en Drenthe. Is het ook een verhaal? Hoe de reis? Hij is volgens mij in ons aan. Nee, ik ga er nooit mee doen. Het is wel een mooi verhaal aan. Vast wel. Ja. Maar dat maakt in 8 minuten. Hey. Ja, dat is knap, hè? Ik ben oorloren wend, hè? In die vaststellingen. Hey, maar als je dat vertelt dus hoe die verhaal en de familie die stek moeten heeft. Want dat is er gebeurd. Hè? De heeft die zelf won op die berg, maar hij heeft die roots weer ontdekt. Hoe belangrijk wie dat? Ja, dat was wel een belangrijk stukje. Ik heb oma, die kwam ook nog 3 weekjes. En toen zijn we dus naar een hele goede vriend van mijn oma gegaan. En die kent mijn opa dus weer. En mijn opa is Surinaams. Die komt er echt vandaan. Dus daar hebben we een nachtje overnacht. En hebben we lekker gepraat met z'n allen over hoe dat toen wel was. Toen mijn opa er nog was. Zelf heb ik mijn opa niet zo heel goed gekend. Die is al vroeg overleden. Dus ja, dat was wel een heel belangrijk stukje ook. Ja. En volgens mij vertelde ze mij daar al, daar heb ik echt wel wat herkend in mezelf. Ja, de met roots die gaan wel goed verder. Ja. Wat is het? Ja, nou meer ook dat stukje doorzettingsvermogen ook. Dat zit er ook wel echt in bij die familie. En ik weet eigenlijk niet meer zo goed wat ik nog meer had verteld. Maar sowieso het stukje doorzetting. Gastvrij. Oh ja, het gastvrijheid inderdaad. Ja, de gastvrijheid. En dat is natuurlijk ook een stukje cultuur vanuit Suriname. Maar zelf ben ik ook wel heel gastvrij. En hou ik daar ook heel erg van als mensen lekker gastvrij zijn naar elkaar toe. En dat zit ook heel erg in die familie, ja. En dapper, want de vertelt dat verhaal aan zo'n onhulst mensen. En dat is heel mooi. En dat deelt ik van André Philips. En voor al die orenvertellers die het orenwieken vreet, want ik zei ze vreet de hoeveelste Zontje november. Sommige uren en 10 uur jongens. Te zien binnen bij Verhalenjoen. Tegen dank, Jim, voor het verhaal. Dit weer de tweede keer. Ja, dat